SCCN is niet aansprakelijk voor schade die kan ontstaan door rollen van het bed, slikken van een kunstgebit, losgaan van hechtingen en het urineren in uw kleding. U bent gewaarschuwd. En dan weer bar Aladesma in Beltsburg, Sint Maarten, Aruba, Babijn, Suffisant, Curaçao, Bundananga, Ultrabanda, Turnhout, België, Kruiskade, Nederland. Te kom ik usa en Volvo via internet. Men bedoel een YouTube channel, naar een Facebook page. Decologisch bekeken, na coffeeshop. Disi, na een decoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschappen. Master in decologie. EGG, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in je EG-programma. Tapadek. Wel, naar zeggen voor Albert. Zolt Albert alleen uit. Nee, ano Albert alleen uit. Die man heet Albert alleen zuiver. En man voorstel voor een consumentenbond. Kijk, we zijn niet allemaal producenten, maar wel allemaal consumenten. Want je consumeer, je Dorothy nou een krief pais aan doe voor tikken te tien en tander je leesa tekening toch zo. We naar zeggen voor een voorstel voor een consumentenbond. Dat is aan de heel belangrijk. Dat nu de mango letten moord op voedselveiligheid, naar voedselzekerheid. Want gezien het feit dat Mr. Hardtime ben komt te voet. Soms was hij misschien met een bus of taxi hoor. Maar bij iedereen op bezoek. En ook toe, het as nesi, pleis nesi. Wacht, nee, correctie. Laten we niet stereotyperen, want in gebreken aan alle winkeliers naar zo'n Chinesisch. Oh, je leest tekeningen Volvo. Maar wanneer we zeggen, je pleis nesi, dan bedoelen we, je wil de slimme man spelen. Zo, we arkino. De man denkt je pleis nesi. Die EBS in een Volvo atori. Nooit je paisandu gewoon voor Amerika. Dat je begerekend dat je minego dringi merki moro bakrudena ano bakrudena a koubere. Im gebreken wegens a bezuiniging dat enkel of de winkelier ben god ertoe over om in de monsenbla-uren de kasten uit te doen. Waardoor de man ben kan bezuinigen en pleisnesi tap de elektriciteitskosten. Je gebruikt zou een taxibedrijf, maar dat man denkt dat mij zoeken gewoon lekker wat herderhand gewoon 6 uur blank startbakken. Dus te you, kom het zo aan in een winkel en doe die kas open. Is het nou cool? Ja, echt niet extra cool, maar gewoon cool. Dus je vermoedt niets. Maar in een heer temperatuurschommeling die komen te aan. Dat alle de zuivelproducten. Dan gaan zuivelproducten met bedoel sansa merk dingen als yoghurt, vla. Dan gaan de soort zijn dat die dan pori goed vallen en begin te ding. Daarmee bedoel ik, er is bijna een proces van bederving al ingezet door een temperatuurschommeling. En ook een schommel dan een rommel. Zo. Je leest dat tekeningen Volvo. Dus im gebreken, dat nu de consumentenbond, dat de modelijk IST. En een jong sweetie thema bedoel niet, ik klik de mo keur. Oh, dus begin sani asiburiki, nee, asiburiki, nee, keur verzekerd. Nee, maar het gaat erom dat ze stuk voor stuk al die winkeliers in beeld zullen brengen die wel ervoor zorgen dat de voedselveiligheid is gegarandeerd wanneer je daar koopt. Dus wat soort watermerk, wat stempel ook dat de man is de gekeurd en keurig zo. Je leest dat tekeningen Volvo. In een jaar dat een consumenten om de bewusteloos mee bedoel. Ze moeten zich volledig ervan bewust zijn dat de letten dat alle de voedselveiligheid dat de eigenlijk van nodig voor voorkomt dat een product kon pori goed vallen. Tacklebox kan take it you. Tap. Dek. En meneer Hugo Blanker, a.k.a. Rode Baret, ben contact hier boys over wantori. Pamap chapchin zo duidelijkheid kon, want er speelt een bepaalde kwestie bij het onderwijs toch. Zo ieder ernstig in een onderwijs. Waar ik go over een minister. Zij de man pot
pauze voorlopig. Isabi toch, uno sabi, is Shrek coming back or will Shrek have to frack? Uno sabi te, we zijn en blijven benieuwd van Johnny Kamperveen, zalig botaki. We arkisi, luister en volvoer. Want naar zeggen voor meneer Hugo Blanker, de Aquino dis draaiwan lees ik ba, Dekke Willems zingt, een soortgelijk geval heeft zich al voorgedaan niet in ons verre verleden, maar het ja ook toe, want regering toen der tijd onder leiding van Popi Jopie. No vergeet zou het tegen ja. Popi Jopie, want Jopie Adolf Tengel was heel populair. En zomaar, wacht, volgens mij na wagi dat simpa, if me no vergis, me na yesti dat. Dat ernstig goed is zo. Maar Arkisi, luister, hoor, begrijp en verstand. Want toen malig conflict tussen de bonden en een minister in een kabinet Pengel toen der tijd, bent jou een bepaalde koefkavisatie bij toenmalige minister beweger voor stappen uit in functie en liba functie daar en hij erna zo. Maar in een specifieke kwestie is dat een rode baretdrager een massa gers aan verlaten Sinterklaas kan een laatste gift en een zakka via een chimney pipe kon tegenwoordig. Dat je in een kwestie Shrek, ik heb het over de minister of ja, gepauzeerde minister van OWC, dat eigenlijk Asani Nafchan Wambruja Dorskong, maar in een kwestie dat wist ilop peneu, maar bedoel een minister peneu of niet, maar dan man of fout voor de waarom dan. Want im gebreken, dat een resolutie ben kon uit en die resolutie kwam niet van minister Shrek, ik bedoel, niet van minister peneu, maar voor een beleid sena resolutie gamang, en man voer uit roko na een resolutie en toen een koefkavisatie komen te wanen. If je leest haar tekening en volvoer, zou het taxibedrijf. Dus if de man vindt dat, na klop meer you doro naki en pone you abif lusa precies. Salas malape obige singigi Lucenda. Dus if amusu dat minister Robert Pneu moest Lucenda mopodape, dan moeten we even eerlijk zijn dat de man bij Luciano allemaal eerder is op dat man bij Taktir Boys Atori taki dat meneer Ori bewang limtenti baktrak van hele meneer jongens ja beribatori dat toen der tijd de we tegen maar luister zie kijk hoor begrijp en verstaan je nou minister voor volksgezondheid, onderwijs, wetenschap en cultuur. Het is niet in je cultuur dat je zo uitlaat. Het is nog in agustaat wetang. Dus dat heeft toen der tijd de minister Shrek voor Frek, ik heb het over minister Robert Pneu voor Lucenda, nou bij een taxibedrijf dat werkelijk, het was goed en gegrond, maar op basis van een resolutie. Zijn komen te wanen in Ama Anu en Ama voer uit, dan vindt meneer Hugo Blanker het niet zo eerlijk. Je leest haar tekening en volvo. Tapadek. En unasabi if amaso begin lijn uit toe. Maar er zeggen voor MR414. Me hebben over Mr. High Grade Ronald Hooghart met de 414 stemmen. Dat in zijn hoedanigheid. Niet die hoedanigheid van een truck die gevallen was bij een brug. Nee, in zijn hoedanigheid als voorzitter van de CLO. Dat man taxibedrijf taki. Eigenlijk de meisje hoeft alleen alles aan uit. Want in een ambtenarenbestaldiging, nou wat ik in een sentiment, zijn de lantendadel, de lantima, ik kies met, dat man tak want to scheefgroei eko ontstaan, omdat trama e wan fin moro tramang. En een gelijkheidsbeginsel, want allemaal moest dit op alleen dat en anomie takasantjere. Want volgens mij, meneer alleen churi, voor deze massa studeer, kies de akte, en op basis voor de akte vind ik dem verdien worden. Nee, meneer, dat churi, meneer. Nee. We hebben over een gelijkheidsbeginsel, dat ik wan kiesun sing, dat trama moest kies met toe, zo, anomie tak dat nasa meneer Ronald Hooghart het taxibedrijf. Maar man tak node. Walla broeia ik kon en unabe over broeia. Die ben de in af de winkel. Dat ik groet die mensen daar in die winkel. Dat ik bedoel dat zo waar broeia stond. We eigenlijk no a broeia komen te wanen in een herbezoldigingssysteem. Dat is wat meneer Ronald Hooghart aangeeft. En plotseling walla man elonkof compleet leg walesa naar zeggen voor meneer Ronald Hooghart jaren. Want mensen die zich niet bezig hielden met vakbondzaken. Plotseling wan contact vakbond vakbond wan contact vakbond torinode. Groenba kayesi. Pas komen kijken. Sabi toch dat na samen meneer Ronald Hooghart etaki ten aanzien voor atori ook toe voor de gepensioneerden. Want meneer
Meneer Ronald Hoogaard taxibedrijf, dat vroeger alle de Sanvoer gepensioneerde. Bezit die center via CLO. Maar plotseling, de man longo is dong en de takje en de koos en efassie. Want je kan go zonder amoro biggie vakbond die dat naar CLO. Zo. Je leest haar tekeningen vol. Tapadek. En na hen die wedding. The old lady singing. And the young girl whining so. Mortor, char aher probleem. Even een bribatori, maar arkisi. Luister, hoor, kijk, begrijp en zoek verstand. Want dan begint zo'n bokfout met dappen. Je zou je arki even een leesatekening en volvoer sami taxibedrijf, dan ga je misschien verkeerd denken. Wan bokjal of bokman, je zou de man tapakade, zomaar bedoelt hoe dat wan bokjal of wan bokman. Oké, nee, meestal mensen van Apura en die kan neder inge, usap tak na mi mati en onoka ora kangami, is dat wat ook zo. Maar arkisi, luister, hoor, begrijp en verstand. Zij de met nou een bokfout, omdat een fout mek in een bokgebied even gebeurd zou het taxibedrijf bij want zo feestelijke activiteit ben je aanwezig in een inheemse dorp Apura. Dienstdoende agenten, lantendadel, de massa de dat voor versterkt uit, bij de ook toe aanwezig tapafeest en dan plotseling a DJ Chukachun, mortor, taja, zo. No lus no a lampo in huis. Rustig, kom ook uit Bagdad, zo. Arkino, we in ahertori die a discussie zako ontstaan over apoku mortor of niet, wat idee in Apura de wanko mortor. Luko na jana ala ingina don so nee, dat ook toen een boluk if je leest haar tekening en volvo. Dus dat de man kon go op de vuist. Asana kanga kofu dat pe mofum tuma da panga de lantendadel en op chin so kofu het leek wel pagarate show. We arkisi. Luister, hoor, kijk, begrijp en verstand. Ano inwa agustaat we tang. Dus de AGPK, a westelijke politiecommandant, en meldde taki ama abasak in onderzoek. Ik heb het over Vijay Kumar Udit, sa taxibedrijf, tak nono de man sentek den toemanda direct. Ik heb het over die 2 politieagenten, sabeloba mortor, wel de mortor kanikeri, kon de rustig baka, meka onderzoek voltooi over zijn gebeur precies dappe. En if na mortor, met tak asantro morwor, we da o leesa tekening en volvo, sumo eindelijk last in hour. Mortor, tapadek. En yo abif kier de maskita, fos de maskita kier you. Want het is geen vreemd fenomeen. Oké, fenomeen is wel vreemd. Maar het is geen vreemd fenomeen dat regelmatig je er is maar ik klagen van. Heb je ook zoveel muskieten op je erf? Isabi, kijk, bij sommige mensen thuis is het omdat de hoorwalo bigi bongro oru ijskas af de dagu. Isabi, den jari wan gers wan junkyard jap tram ding. Jari no mai in omen ting. Bijna gerlijk na 3 aflevering voor Natural Geographics film dappen. Dan natuurlijk, dat is nou de zo dat je veel zwangere muskieten daar gaat hebben. Zo. Je leest haar tekening en volvo. Het is vrij normaal dat er tegen deze tijd van het jaar een groter aantal muskieten in de omloop zijn. Ben ik het hier? Er is meer vraag dan aanbod. U wil graag een paar muskieten. Nee, we gebruiken een paar gratis. Zo, de line of nof. Maar dat komt meer omdat het regenseizoen in Dorothy en Moro broedplaatsen in dus heel veel zwangere muskieten. En die gebruiken taki, agerlijk de makkie zo'n aspaskarta. Nee, ben ik dat gewoon sociale zakenkarta. Vrije bevalling, alles aan city casco. Je gebruiken. Oh zo. Dus vandaar dat je morgen voor muskieten in de omloop en is dat taki. A Egyptisch muskiet in aleka 1690 je gebruiken toch voor a virus. Na en je rea virus, een soort virus. Sika, chikungunya, nanga dengue. Oh, dengue pe. We arki dengue. Ja, arki vorig jaar in een dengue kwestie precies Samsa. Want terwijl we taxibedrijf over een aantal dengue gevallen in het jaar 2016, dan waren het er 47, maar gerlijk asanko op zijn kop ondersteboven. Want in het jaar 2017, die utap en sluit af netjes naar een bombel en al, dan hadden we omgekeerd geen 47, maar 74 gevallen van dengue. Zo. En nou de hart in een hoofd
seizoen van dingen. Dus mensen, kijk, jullie gaan met elkaar moeten praten. Partners, als jullie in één huis wonen en de ene misschien eerder komt dan de andere. Ik bedoel, thuis komt. Zou je toch? Dan moeten we eerst kijken wie eerst komt, die spuit. Eerst begrijp je, zoveel mogelijk spuiten. Ik heb het over een bestrijding voor die mosketten. Oké, zuiver, dat me bedoel. Want if you no spuit die, dan ben je zo kon you zo. Je leest haar tekening en volvo. Toename van het aantal dingen gevallen. Dus daar ai. Tapadek. In Kuf Kafistan. En temtak in Kuf Kafistan. Wacht, nee, dit is aan Kuf Kafistan. Na Hanaslus, maar na de haikisi mooi boy. Voor Kuf Kafistan, me bedoel de politie van het resort Nieuwe Grond. Bij Abiv Rukuit. En dan de man kon hoker, een 15-jarige, die bekend tak samen met een x-aantal tramang. De man op een ongedestilleerd blik van vong. Tak was slachtoffer. Zodanig tak toef den shutter kon de boer Brooklyn. Wat je bedoelt? Den toe shutter kon Boroko. Zijn 2 voortanden raakte kapot. Dus gewoon aan mijn grill panja even lukken je shara dieter. Je leest haar tekening en volvo. Wel, im gebreken. Samen nangen de man voor een rustig binnenbrengen team surveillance. De man voor regio midden, we bedoel. Dat de man kon kies de man die zie. De man kies. 15-jarige. Ze geeft toe dat werkelijk aan mijn bendenatori. En de man pota feit. En no. In afstemming met het Openbaar Ministerie. Dat is deze 15-jarige aangehouden. Opa doelie akokolo. Tapadek. En da, je de mij bar adagu. En mine shaketi ma me adagu. Adwo de mij promote adagu swargo mit a kantoro fu a commissariat dape. Wanda uko Jeremia takatorif clock house dape in Mungo asanoka baite de mij karenta pustong. Dat was boze menigte. Koirigov got taxibedrijf over Atori. Tak deno de eens streffi. Taki klokhuis tapuripa. En taki na paisandu. Dus je moet een 5 SRD betalen. Giwama se chelle. Amai chelle dape ina hok. Gisuma. Wama se teka sentiment. Orno kisun singwa kwitantie. Wan bewijs van betaling. Gewoon een sentiment. Is zoetpoet zak. Asulu lightervloed. Nobody wat zegt. Zak doekje leggen model. Dat zangerlijk from a distance kan komen te wanen. En daarom ik de smarape in Mungo vind ik nee. Atori mustaki. Dus de kotek adagu. Oh. Je leest haar tekening en volvo. Wel in gesprek. Dan een vertegenwoordiger van commissariaat. Dat de man kon verstaan. Dat eigenlijk de bewamik een groep voor vertegenwoordigers. Voor ons doen dat netjes in zee. Dan een gralanti. Want even kom tegen deze man. Isablugu. Dit is na adecologie. Savat ook disi na een programma per takator vrij. Maar even koko actie des moas. If nou een grand crew to a captain bij horen na so body gertu. Koko dep cheares trango strif. So nee ano in wa agustaat wetang. Dus dat im gebreken. Tak des matcha de misnoeke KVC. Die de man van commissariaat. Voor kan lezen tekening en volvo. En toen uko Jeremia. Tak wa werkgroep. Onder leiding van meneer Olijveld. Nee, ja, 3 massa die. Wie van de 3 nee, alle 3 die. Ja, meneer Olijveld. Meneer Bolwerk. Dus amakov los aan je probleem. Voor a Bolwerk dat op. En ook toen ja, meneer Sumo di harjo. Dus de maat de bezig nou. E haar mungo spang. Want probleem leitervloed. Los voor atorif klokhuis. Samus los op. Pedes maar beventa klokhuis. Nou een deel voor a natuur erfgoed dape. A dape de kumba Tiberi en de notek no applicatie of bail om hun kumba te verhuizen en fika berekenen. Zou het taxibedrijf en de Vincent Atori voor a paisandu. A sentiment voor kan door het niet naar klokhuis dape. Het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. Maar ook tomorrow probleem leitervloed dape. Want if you take one schaatsen, tap akade in Mungo en anomie taxibedrijf asati dat nasa demonstratief China Eastern. Tak japalo hang jongeren, nee, hang jongeren wang. Hang ouderen, hang ouderen. Dus na hang ambtenaren zo. Dat nasa meneer Bolwerk, ze heeft vol voor a heer Bolwerk voor de lantendadel. Die gewoon de man na woko. Even, de man na lantimang.
man. Ernstig hoe de. Dus de mij kies singa sentiment. Een van de maand. Ik go juka muur. Maar gewoon orno armoes. Jongens. En ernstig de man de jongens. Zo. Maar na zeggen voor meneer Bolwerk. Dan rustig chim ching. Amande bezig. Is zoek pour de man van Oeku. Lek hoek landmeters. Nee de man hoek landmeters. Lek hoek ambtenaren betaald nota bene. Kompot baka in een bedrijfs- en arbeidsproces. Voor doasan voor een sentiment die de kies sing zo. Je leest dat tekeningen volvo. En baka dat je de Dubai gang bij de aan. Want dan blaas amoni en blaas. En je jumbo swift teki. If je haas. Je leest dat tekeningen volvo. Tapadek. En misschien ken je die toffe tijd. Welke tijd? Daarom ik met tantaking meneer Kenneth thema jongen. Massa bij de scholen voor u. Massa bij de scholen voor OS mottons op in jongen. Jongen, denk je bon mek den grapjes jongen. Zo, maar Arkie, zie. Luister, hoor. Kijk, begrijp en verstand. Schoolleiders doen aanvraag op tascontrole. Zo. Je leest haar tekening. Dus eigenlijk doen die schoolleiders een beroep op het KPS, het Korpspolitie Suriname, afdeling jeugdzaken, voor kon assisteren in wang tassencontrole. Dus ze willen gaan checken wat die kinderen in hun tas hebben. Tassencontrole. Dus kijk, ik kom uit die goede oude tijd. Betre, you take je telefoon. Dat you bel de politie. Dat meneer Kenneth Thieme een tassencontrole gaat doen op school. Nee, beriep me zo. Want dan aan mijn vriend zegt gelijk Drakensteen. De Lucifera is het nee. Dat is dat boy van klas. Zo. Maar in gebreken. Los voor mogelijk sanlekkie. Scherpe voorwerpen. Sigaretten legaal of illegaal. Kan er ook voorkomen drugs. Want je weet niet als er een paar jonge suikeraars erbij zijn. Maar dan een taxibedrijf dat het voornamelijk gaat om scherpe voorwerpen. Ze kan eindig iwan fetti, want er wordt zo vaak gevochten in blauw uniform op Facebook. Taki bijna waf desans kan waka fataal if uno doe tascontrole. Maar noonde dat hij maar doe een beroep tap assistentie voor KPS uit. Maar toen de tijd dat hem gebeurde dat na one man show team met toffelijk Rambo. Alle tassen voorop. Decologisch bekeken. Wel, ja, dem boom, biggie sanima say look what them chimeid voor sebi. De man a pedofiel. En met takanga gemeenschap. Look hoe de chin zo oplettend. Inaf look hoe met welke auto je buurvrouw thuis komt. Maar als je iets vreemds bij de kinderen in de buurt ziet, gooi je oogje. Even shaptak 3 etaino osodape. Tu da dorose, ishitaka wamf de neka dorose. Piep, you I dus in mag doepje. Het heet sociale controle zo. Want een soort zand dat die kan voorkomen. Moro tackle is toch lucky that you have a nosy neighbor. Dus soms im ab one nosy neighbor. Die sociale controle. Want im gebreken. Tak wan boom bigi sani man. Die go look wan chimeisje voor 8 jaar. We van elkaar denk pedofiel. Condorati. Tevens rechter. Het gaat hier om Journey A21. Die bekend tak werkelijk amango play in a tiny tuning competitie. Sa en no eerste lees. Sa ma se vaseline. Voor de soort low kiss feitjes, jongens. Zij zanga de maar jongens. Sang zo. Hij zou vermoedelijk zijn nee niet zo. Hij heeft toegegeven. Zijn nichtje en neefje seksueel te hebben misbruikt. Dus jongens, aan mijn maskra, bij mijn mastrika osso en alles. Oh, zeep zanga, maar jongens, zo. Het misbruik van zijn nichtje begon op 6-jarige leeftijd. Dus 6 aan leeftijd voor 6 jaar aan mijn rapport dappen. En tefkeba, te amane bij mijn Vincent en nichtje ving. Dat neefje bij horie schot, jongens, sang. Het is zelfs zo gebeurd. Dat 3 keer het neefje aan haar lautak bosbivak aan baktrak gewoon. Jongens, maar zeep zanga. Maar jongens zo. Maar aan mijn bekend schuld en autoritie. Ik go bakken voor tap 12 maart. Maar den boom biggie sanima zei jullie dem chimeid voor nee. De mana pedofiel. De man stroten de man bonka stroten ook weer. Tapadek. En het is nu hoog tijd om te stoppen met dierenleed. Serieus, u kan tapanga tori. Want tanga Sintje Ashroef, voorzitter voor Henk Abrahams Stichting, Koshina Eastern, tak de sansai gebeur. Kijk, vroeger had je een uitspraak toch? Asane nakdagu. Dat was tak alaylik auto. Dus er waren veel auto's, zodanig dat er zelfs honden aangereden konden worden door die auto's. Dus dat de man bedoelde, asane ay nakdagu. Maar nu, if de man tak ay
mai nak dagu. Dat bedoelt men dat kan mij lauw als sukuru uit. Je leest haar tekeningen volvoer. Want ook toe mevrouw Cynthia Ashruf, Koshina Eastern Akino die is circulair. Bet me nou tak wan rasta man. Want ano alasan na nga loksu ikan kar wan rasta. Wan masa Taiwan tulbat en no luku de tumsi bune en de sei. Want te uit Aruba man bel mitag. Jongen, isha san jongen mitag jongen mine bribator jongen. Maar mine bribator jongen. Echt meteen ongelooflijk. Maar ja, is jammer. Dus dat heeft dat na effect van sukru. Dat u mek wan nieuw drugs do kara dat zo toe. Fu kan kota sukru. Je leest haar tekeningen volvoer. Maar na zeggen voor mevrouw Cynthia Ashruf. Dan skoutu moest onderzoek. In atordisi, san gebeur, sumana man en sumana dagu en chara dagu dat ka dierenbescherming. Want in skreki, kan gebeuren. Dat best duidelijk, abra want 2 weken dagu dat werpen. Zo. Je leest haar tekeningen volvoer. Tapadek. With this. Ben de adecoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschappen. Master in decologie. EGG, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in uw EG-programma. Tapadek.